Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijne week alvast gewenst. Hebben we voor u weer het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Er was veel te doen deze week op Curaçao, of dit weekend op Curaçao, zo moet ik zeggen. En we beginnen met het belangrijkste nieuws in het ziekenhuis. De directie van het CMC wil geen actie. Gisteren heeft de directie van het CMC in een speciaal ingelaste persconferentie aangegeven dat ze geen staking of actie in het ziekenhuis zullen tolereren. In het geval de vakbond daartoe zal overgaan, zal er direct naar de rechter worden gestapt. Dat is gisteren door de directie van het CMC bekendgemaakt. Vorige week was er een groep onder leiding van vakbond CBV naar de minister van Gezondheid, Javier Silvania, gegaan. Daar hebben ze onder meer aangegeven dat er sprake is van een enorme werkdruk, intimidatie en niet prettige werkomstandigheden. Als gevolg daarvan, zei het CMC later, konden operaties niet doorgaan. De directie heeft gisteren in de persconferentie aangegeven dat ze boven alles het belang van de patiënt stellen, dat ze altijd openstaan voor gesprekken, maar dat ze geen acties zullen tolereren. Misschien als gevolg hiervan, maar de vergadering van minister Silvania, gepland in het CMC, is vanochtend niet doorgegaan. Afgelopen weekend kregen we van de pers te horen dat er een vergadering gepland zou zijn tussen de vakbond, de minister, werknemers van het operatiekamer en ook de directie van het CMC. Vanochtend vroeg kregen we te horen dat dat overleg en de daaraan gekoppelde persconferentie van de minister van Gezondheid, Javier Silvania, voorlopig is uitgesteld. Hoe het zich verder gaat ontwikkelen weten we niet, maar alle partijen zeggen open te staan voor nader overleg, dus laten we daarvan uitgaan. Dan gaan we naar de APVO. Het belang van de leden staat altijd voorop. Dat zegt de vakbond APVO, de grootste vakbond van Curaçao, naar aanleiding van een discussie die via Facebook zich nogal heeft ontwikkeld over de douane en de minister van Justitie. De APVO heeft een verklaring afgegeven dat zij op geen enkele manier bezig zijn om zichzelf op een voetstuk te plaatsen, ruzie te zoeken of boven wiens belangen dan ook te gaan staan. De vakbond is er voor de leden en probeert het zo goed mogelijk te organiseren voor de leden van de vakbond. En daar zullen ze mee verder gaan. Aldus de APVO. Bewaker van een bar raakt gewond. Afgelopen weekend is een vrouwelijke bewaker gewond geraakt nadat ze was aangevallen door een bezoeker. De vrouw was op dat moment in de bar. Op de beelden die u nu ziet was er sprake van een vechtpartij voor de bar. Er was er sprake van een zeer onduidelijke situatie. Daar zijn ook de bewakers te zien. Uiteindelijk moest er een vrouwelijke bewaker naar het ziekenhuis worden gebracht waar ze moest worden behandeld. Het speelde zich allemaal af bij een discotheek bij Palo Blanco. Reconstructie van een moord bij Plaza Hariri. In dezelfde omgeving vond afgelopen weekend een reconstructie plaats van een moord die was gepleegd op 19 maart. Daar raakte een nog jonge voormalige agent dodelijk gewond door een schietpartij. Tegelijkertijd een van de schutters ook gewond geraakt, moest naar het ziekenhuis, is daar gearresteerd. Later werden nog 2 mensen gearresteerd. Het gaat dan om jonge mannen van 19 jaar die betrokken zouden zijn bij de moord. De reconstructie van de moord vond plaats om op die manier een beeld te krijgen wat zich op 19 maart midden in de nacht nu precies heeft afgespeeld. Ernstig ongeluk, Don Martina Boulevard. Afgelopen weekend vond een ernstig ongeluk plaats op de Don Martina Boulevard. De extra meldt vandaag dat naar alle waarschijnlijkheid de bestuurder in slaap was gevallen tijdens het rijden en met enorme snelheid tegen een stoplicht is gereden. De auto knalde daar met een enorme snelheid tegenaan, zoals op de foto's is te zien. En mensen in de auto raakten zeer ernstig gewond en moesten naar het ziekenhuis worden gebracht. Altijd weer een oproep aan de mensen. Kijk uit als je 's nachts rijdt, rijd niet te hard en zorg dat er iemand op je let zodat je niet in slaap kunt vallen. CU 2023 op bandenbouw. Ik zeg het met een glimlach omdat het een groot succes was. CU op bandenbouw. Veel mensen kwamen er vanaf.
op af. Ondanks de regen gedurende die dag was het gewoon een heel groot feest. Grote delen van de tijd regende het ook niet. En de mensen hebben zich kunnen verheugen op een mooie kleurige parade. De terugtocht, onder meer door een ongeluk, was voor sommige mensen heel erg lang vanuit Bandenbouw. Maar het mag de pret niet drukken. CU heeft zich weer op de kaart gezet nadat het door de corona enige jaren niet gevierd kon worden. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu naar de reclames en hebben een paar interessante interviews voor u. Es un más novo de Pizza Hut? Not un pizza mess. Está cheesy, crispy y naco diferente ingrediente. Manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. Y esa aquí está comisana 15 florin junto con soft drink de 16 ons. Suficiente para dos, pa e preço de Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza. Op Sint Maarten is begin deze maand een commissie samengesteld door het parlement. Die moet gaan onderzoeken of er een referendum over onafhankelijkheid moet gaan worden georganiseerd. Het is een eerste stap in misschien iets dat leidt tot een referendum over onafhankelijkheid. Maar het heeft in ieder geval veel mensen aan hun interesse gewekt, zo moet ik het zeggen. We spraken erover met Wouter Veenendaal. Hij is politicoloog. En samen met Geert Oostindie, ook schrijver van het boek Ongemak over 200 jaar verhoudingen binnen het Koninkrijk. Hij is een deskundige op het gebied en vanochtend hadden we een Zoom-gesprek met hem. Wouter Veenendaal, op Sint Maarten is er een commissie gestart begin deze maand om te onderzoeken of er een referendum kan worden gehouden over onafhankelijkheid. Nou, een onderzoek om iets te beginnen is natuurlijk nog geen doorbraak. Maar toch, hoe kijk jij tegen die stap van Sint Maarten aan? Ik vind het een opmerkelijke stap. Zoals je zegt, is het ook een voorzichtige stap. Het is een commissie die gaat onderzoeken of een raadgevend referendum, en dat is ook wel belangrijk, het is een raadgevend referendum, niet een bindend referendum. Dus uiteindelijk kunnen ze ook de uitslag nog naast zich neerleggen. Maar het is in dat opzicht is het niet nog een hele zware stap, maar je zou het kunnen zien als een eerste voorzichtige stap om de mogelijkheid van een referendum over onafhankelijkheid te kunnen onderzoeken. En ik vind het aan de ene kant een opmerkelijke stap, omdat er juist de afgelopen tijd een verbetering in de relaties tussen Sint Maarten en Nederland gaande leek te zijn. Hè, als het gaat om de excuses die bijvoorbeeld zijn aangeboden voor slavernij, maar ook als het gaat om de onderlinge regeling die eerder deze maand tot stand gekomen is. Aan de andere kant is het zo dat er wel op Sint Maarten al behoorlijk lang onder een kleine intellectuele en politieke elite veel gesproken wordt over onafhankelijkheid. En dat is eigenlijk al tientallen jaren zo, zou je kunnen zeggen. En daar past deze stap wel heel erg bij. Maar hoe realistisch is het dat Sint Maarten onafhankelijk wordt? Ja, daar heb ik heel erg mijn twijfels bij. Omdat een stap naar onafhankelijkheid ook wel echt onomkeerbaar zou zijn. En omdat Sint Maarten natuurlijk uiteindelijk wel een klein eiland is, wat ook kwetsbaar is. Zoals we hebben gezien bij de COVID-pandemie en natuurlijk ook bij orkaan Irma. En daarom vraag ik me af of dit echt daadwerkelijk een stap richting onafhankelijkheid is. Of dat het vooral een stap is om anti-Nederlandse sentimenten, die zeker sterk leven op Sint Maarten, om die aan te wakkeren. En ook om richting Nederland te laten zien van kijk eens, we zijn zo ontevreden over onze positie in het Koninkrijk dat we deze stap bereid zijn te gaan zetten. Politicoloog Wouter Veenendaal is expert op het gebied over democratie en politiek, de relatie daarbinnen en vooral over wat betreft de Koninkrijk der Nederlanden. Aan hem vroegen we wat het nu precies voor gevolgen kan hebben, de stap die Sint Maarten heeft gezet. Vooral, hoe wordt daar in Den Haag tegen aangekeken? Jij hebt een boek geschreven samen met Geert Oostindie, Ongemak, over de relatie binnen het Koninkrijk. Jij weet misschien beter dan wij hier, hoe kijkt Den Haag je tegenaan? Zo van, nou Sint Maarten, ga je gang en zodra je ja zegt, dan zeggen wij tabé. Of hoe wordt er tegenaan gekeken? Ja, het is eigenlijk zo dat in Den Haag vanaf de jaren 70 geprobeerd is om de voormalige koloniën richting onafhankelijkheid te bewegen. Dat is met Suriname gelukt in 1975. Met de eilanden niet natuurlijk. Eigenlijk wilde Nederland de 6 Antillen samen naar onafhankelijkheid loodsen. Nou, het tegenovergestelde is gebeurd, want ze zijn uit elkaar gevallen en ze hebben allemaal een directe band met Nederland gekregen. Ze zijn helemaal niet onafhankelijk geworden.
En ik denk dat, ook al zijn sinds de jaren 90 is Nederland niet meer zo actief bezig om de eilanden richting onafhankelijkheid te bewegen, dat toch een meerderheid van de Nederlandse politici er geen problemen mee zou hebben als Sint Maarten onafhankelijk zou willen worden. Omdat het toch wel wordt gezien, zeker Sint Maarten, ook de andere eilanden, maar juist ook Sint Maarten als een eiland waar een heel moeizame relatie mee is. En wat eigenlijk Nederland, zeker de politici in Den Haag, liever kwijt dan rijk zijn. Er wordt in Nederland niet zoveel opinieonderzoek gedaan naar hoe mensen denken over de koninkrijksrelaties. Maar de 2 peilingen die er wel geweest zijn, die laten zien, de laatste ook duidelijk, met een meerderheid, dat Nederlanders toch het liefst van de eilanden af willen. Ik weet dat dat op de eilanden vaak hard valt, dat voelt als een klap in het gezicht. Maar dat is denk ik toch hoe de meerderheid van de Nederlanders erover denkt. En dat wordt dus ook weerspiegeld in de politiek. De PVV en ook in mindere mate de VVD zijn de enigen die echt wel duidelijk zeggen van we zouden van de eilanden af moeten. Maar ik denk als je echt aan politici van andere partijen eerlijk zou vragen hoe ze er naar kijken, dat ze ook zouden zeggen van als de eilanden onafhankelijk zouden willen worden, dan hebben we daar geen probleem mee. Dan gaan we over naar een heel ander onderwerp, koraalriffen. Het Wereld Natuurfonds is bezig met het ontwikkelen van een tentoonstelling, een online tentoonstelling over de geschiedenis van de koraalriffen. En daarom vragen ze alle mensen die video- of fotomateriaal over koraalriffen door de jaren heen hebben, van de eilanden in het Caribisch gebied, de Nederlandse Caribische eilanden, om die op te sturen, zodat ze de tentoonstelling helemaal af kunnen maken. We spraken erover met communicatieadviseur van het Wereld Natuurfonds, Evita Sanchez. Nou, het Wereld Natuurfonds die gaat een online interactieve tentoonstelling ontwikkelen. Die de geschiedenis van koraalriffen in de Nederlandse Cariben weergeeft. Dus op de 6 eilanden, Aruba, Bonaire, Curaçao, Saba, Sint-Eustatius en Sint Maarten. Ja. En het doel van het project is om te laten zien of en hoe koraalriffen zijn veranderd in de loop van de tijd. En foto's en video's kunnen helpen om dit verhaal te vertellen. Dus vandaar dat we een oproep hebben gedaan aan de gemeenschap om, als je foto's of video's hebt, stuur je beeldmateriaal naar het e-mailadres caribbean@wwf.nl. En waarom is het nodig om het bewustzijn over koraalrif te vergroten? Nou, koralen die zijn basically de motor achter de toeristenindustrie, dus de economie. Ze komen voor de koralen? Ja, als je kijkt naar, laten we zeggen, de toeristen die worden aangetrokken om bijvoorbeeld te gaan zwemmen, snorkelen, duiken, om de koralen te zien. Maar de gezondheid van koralen gaat achteruit, onder andere door klimaatverandering. Bijvoorbeeld door de opwarming van de aarde gaat het zeewater warmer worden. En dit kan ervoor zorgen dat de koralen afsterven. Maar ook afvalwater bijvoorbeeld is erg schadelijk voor de koralen. Geen van de eilanden hebben nog een functioneel afvalwatersysteem. Waardoor bijvoorbeeld nu gewoon afvalwater in de bodem doorcijpelt en dus stroomt naar de oceaan. En via die video's en die foto's kun je zien hoe het gegaan is met de koralen? Precies. Dus vandaar dat we dus willen kijken van is er iets veranderd? Misschien zijn bepaalde soorten verdwenen. Ook als je gewoon kijkt naar de biodiversiteit, naar de omvang van de koralen. Dus in principe wordt de tentoonstelling een visuele weergave van natuurlijk de schoonheid, want daar begint het bij. De schoonheid van de koralen, de biodiversiteit en natuurlijk het belang van de bescherming van de koralen. Het Wereld Natuurfonds heeft natuurlijk al veel materiaal, waaronder een foto van een man die in de jaren 50 een krant leest, onder water, zittend op een koraal. Dat klinkt inderdaad onwaarschijnlijk, maar de foto bestaat en is naar de pers gestuurd. En we vroegen Evita Sanchez wat het verhaal achter die foto is. Een mooie foto die jullie in ieder geval hebben gevonden gaat over een man die op het koraal zit en de nieuws- en beursberichten leest onder water. Die foto hebben jullie ook naar de pers gestuurd. Wat is het verhaal achter die opmerkelijke foto? Nou, in principe weten we niet wat de reden is waarom de persoon... Waarom die daar de krant ging lezen. Maar goed, ik kan me best voorstellen als duiker dat die foto's in het jaar 1955 gemaakt, dat de persoon dacht van, lijkt me heel tof om op een koraal te zitten en de krant te lezen. Maar goed, teruggaan naar bewustwording. Eigenlijk mag het dus niet. Want op het moment dat je het koraal aanraakt, is het dus zo dat je de slijmlaag van de zeediertjes die het koraal vormt, aantast. En dit kan dus ervoor zorgen dat het koraal afsterft. Dus vandaar dus is het dus mooi als je dus via een visuele weergave kan laten zien van we moeten dit dus zoveel mogelijk
waarborgen en proberen om de koralen zo gezond mogelijk te houden. Meer informatie over het project is te vinden op de website www.wwf.dutchcaribbean.org. wwf.dutchcaribbean.org. Daar vindt u alle informatie over dit project. Dit was Extra Journaal. Ik hoop dat u weer wat heeft opgestoken. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.